De oude en de nieuwe Bildiek worden veiliger maken. Het verkeer hoe de smelle diek riet meestal te hut. De gemeente Het Bilt wil nog een ton stekken in verkeersremjende maatregels, zodat het een 30 en 60 kilometer diek wordt. Bij garagebedrijf Engelsma Winja in Ljouwert binnen vannacht uit zo'n 50 nieuwe auto's de airbags stellen. De auto's winnen krek binnen. Goed om Wannelien waard het bedrijf failliet verklaren en het is oernaam terug autobedrijf Haima. De skeer rint al gauw in de duizenden euro's. De gemeente Dantemadiel wil er alles ontwan om te zorgen dat de mensen van verzorgingshuis Talmahoeve in Veenwouden goed terug te komen. Er is een soort onrust over het plan om verzorgingshuizen te sluiten. Wethouder Bos van Dantemadiel roept zorgkoepel Passana op om goed te praten met de bewoners. De eerste wedstrijd in de Europese Challenge Cup is woensdag de volleybalsters van Snits. Het waardje in Alterno uit Apeldoorn een 5-setter die het eindigen in 3-2 voor Snits. Over 14 dagen is de return in Apeldoorn. Vannacht is het heel bewolkt en zo'n 6 graden. Morgen eerst nog wat zinnen, let de bewolking. Het wordt 11 graden.